Ja. En hij heeft hier de naam onder staan? Nee. Nee. Ja, hij... ja? Ja, dan rollen we nog een beetje verder. Maar we hebben nu ja, mensen die ja, hier moeten komen. Hè? Ja, precies. En vanuit elkaar in de frambozen. Ja, die daar halve weten. Dit is van de bladerdeel. Mooi, blijf rustig staan hoor. En dan hebben we de hoofdprijs. Die gaat naar taart nummer 11. De theepot van Sia Prins. Welkom allemaal, welkom op deze bijzondere editie van de Lentefair, de 10e keer dat we dit organiseren. Ruim 10 jaar geleden ontstond dit idee in een gesprek wat mijn echtgenote Sia en ik samen hadden met Hanne Struik. We hadden het toen over de tuin hier en over ja, dat het toch wel mooi zou wezen om daar iets voor het dorp mee te doen. Nou, ik denk dat dat gelukt is, niet alleen voor het dorp, maar ook voor de wijde omgeving. Dank voor jullie komst. Een bijzonder dankwoord aan de vele vrijwilligers die dit mogelijk maken. Er zijn tientallen vrijwilligers die voor en achter de schermen bezig zijn met de voorbereidingen, met alles klaarzetten, maar ook nu nog met thee en koffie. En daar zijn we ontzettend blij mee, want zonder die vrijwilligers was dat onmogelijk. Dus een applaus graag voor de vrijwilligers. Maar ook een speciaal dankwoord voor alle kraamhouders. Er zijn er bij die dit jaar hier voor de 10e keer staan. Ja. Dat zijn de echte volhouders. Maar er zijn er ook die daarna erbij gekomen zijn. De markt is ook, de fair is ook in de loop van de jaren steeds verder gegroeid. En we zitten nu op ruim 150 meter kraam. En zonder die kraamhouders was dit feest ook niet mogelijk. Dus ook dank aan de kraamhouders. En een leuke wetenswaardigheid voor de kraamhouders. We hebben dat ook in alle leeftijden. De jongste kraamhouder, of standhouder moet ik eigenlijk zeggen, dat is Jara Westerbeke. Die doet een workshop tempera schilderen met natuurlijke materialen. Is hier ook al jaren om dat te doen. Zij is de jongste. En de oudste kraamhouders, die vindt u bij de kraam van Sparreheuvel. Daar zitten twee dames van 93. Mevrouw, ja. En het wordt nog bijzonderder. Dat zijn mevrouw Willems en mevrouw Roetert. Maar mevrouw Roetert, mevrouw Riek Roetert, die is vandaag 93 geworden. Nou. De deuren gaan open en de fair is geopend. Welkom allemaal in de pastorietuin. Mag ik nog heel even?
cameraman is niet. Ik heb ook een kleine. Nog eens kijken, dames. We hebben zoveel.